klopjacht op wapende man in Ljouwert. Maar wij maken ons vooral zorgen om de gemoedstoestand van de persoon in combinatie met mogelijke vuurwapen. En dat is de reden dat we toch een behoorlijke inzet hebben gedaan. En vooral is team van Heerenveen kind terug. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Een wierenklopjacht joert in Ljouwert. Met grote inzet van de politie is zocht naar een man die het mogelijk met een vuurwapen omrennen zou. Van de moment zou hij wat te krijgen horen na met een incident in relationele sfeer. Manmachtig en op een soort verschillende plekken in Ljouwert giet de politie joert op ziek. Daarbij wordt nettelinnig op een groen zocht. Wij maken ons vooral zorgen om de gemoedstoestand van de persoon in combinatie met mogelijke vuurwapen. En dat is de reden dat we toch een behoorlijke inzet hebben gedaan. De politie heeft treien Knut de Wenning helle dat het incident weer. Een van hen weer licht verwoenen. En niet correct is bekend worden dat de man van een midje oppakt is. Het vrouwenteam van sportclub Heerenveen kind terug. Betingst is vol dat er een nieuwe stichting opzet wordt. De oude stichting had op het stuit een soort schulden en die willen de gemeente en de KNVB net meenemen naar de toekomst. Daarom de dagen met de nieuwe afspraken maken hoe de verdere toekomst van het vrouwelijk voetbal op het Heerenveen. Hiervoor hebben de Blutse partijen een intentieverklaring tekenen. Nou, het belangrijkste is eigenlijk, kunnen wij structureel perspectief bieden aan het vrouwenvoetbal in Heerenveen op het hoogste eredivisieniveau. En naar mijn mening is het dan echt noodzakelijk dat de sportclub Heerenveen het damesvoetbal op termijn ook in de eigen organisatie opneemt. In de overeenkomst binnen ik afspraken maken over de betelling van de meewerkers van de voetbalvrouwen. Om ook de overgangsperiode, om dat ook mogelijk te maken, zal het college van BMW aan de gemeenteraad voorstellen om een lening aan het nieuwe bestuur te verstrekken van maximaal €150.000. Of de raad daar ja op zegt of nee, dat weten we natuurlijk nog niet. Maar het college wil het in ieder geval gaan voorstellen aan de raad. Voor Takkenbier steekt SC Heerenveen €100.000 in het vrouwelijk voetbal. En dat is 2 keer zo vol als het Auronier. De KNVB steekt een jonken €50.000 in de veenvrouwelijk. Hiermee was nog altijd een tekwart van €150.000. De gemeente Heerenveen is van doel om dat bedrag gewoon de voetbalvrouwelijk te lenen. Maar je maakt de gemeente die er nog wel over zet. Een incident in de Koningsnacht op de Merk in Dokkum, waarbij het een jonge hutsje in de holle skopt waard, krijgt nog een juridisch stutje. Let op, de volgende beelden die kunnen vaak gewoon schokkend wezen. Het is videoopnames, doch blikken dat één persoon op een grond valt en een hutje in de holle skopt wordt. De politie en het Openbaar Ministerie vinden het incident zo slim dat besloten is om ter vervolging te gaan. En dat wilst er geen onleefjefte van het slachtoffer. Ja, 4 vertochten binnen intussen jet. De komende tijd wil de politie nog maar meer tjoegen praten over de vechtpartij. Welke persoon krijgt vervolgen worden en wanneer de zaak voor de rechter komt is nog net bekend. Het gebeurt te vaak dat hinders net de goede zwaar krijgen. Daardoor worden ze soms onhandelbaar. Dat zeggen ze de initiatiefnemers van het project Hold Your Horses. Maar het project willen hinderleefhavers daar wat ontwaan. Nevens Hester Bouwman van de stichting Die Marte gebeurt het nog te vaak dat mensen een hinder aanschaffen, maar begelijks net genoeg ruimte voor het best hebben. Ik zeg ook van kijk eerst naar de ruimte wat je hebt en de mogelijkheden. En ja, soms heb je die gewoon niet. En kom je er pas achter als de problemen ontstaan dat het niet werkt. Het project Hold Your Horses wil eigenaars van hinders leren hoe ze de beste zorg leveren kennen. Ik wanneer dat soms wat afwijkt van het gongberen. We gaan gewoon langs locaties waar paarden worden opgevangen met een groep mensen om daar voor de paarden er te zijn. Ze hebben natuurlijk in principe mensen niet nodig. Maar omdat veel paarden een trauma hebben gekregen in het samen zijn met mensen, is dan de enige manier om dat trauma weer te helen, om dat samen met mensen te doen. Op het trainingsdagen wordt uitlijn dat hinders soms oors benaderen worden matten, had ze traumatiseerd binnen en dat ze meer de rond te krijgen matten. En dan kan zelfs het meest lastige hinder weer een plakje vinden. Ja, bij wij daar on het waar. Hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht. Bewolking, opklaringsmerk en buiken. De temperatuur die gaat weer om naar 3 graden. De wind uit het noordwesten die is matig onkrachtig. Minsteert niet kracht zon. Morgen een dag maar een paar buikjes, maar in de midden staat er gewoon droeg waar. In de Junti droeg Udaisan 9 graden. De wind matig onkrachtig. Minsteert niet kracht zon. En de wind uit het noorden-noordwesten bij. En dit weer Kijk op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.